De dipper, ook wel in het oud grit dipper genoemd. In dit geval is het een vetdipper. Ik kwam nog tegen in een oud boek, het schema van de grit dipper. Eenvoudige oscillatorschakeling. Het is niets anders dan een oscillatorschakeling. Ik heb hem opengemaakt, de oude van mij. En eigenlijk is dit het schema wat ik ervan optekende. Eigenlijk precies hetzelfde als met de buis. Alleen is deze met een vet. Dus het is eigenlijk een gate dipper. Het is niets anders dan een oscillator, loslopende oscillator, waarvan de spoel te verwijderen is. Die spoel is aan de buitenkant. En de stroom wordt gemeten door de vet. En ja, de metertjes die zijn kennelijk een beetje ongevoeliger. Dus heb ik hier nog een schakelingetje bijgevoegd die het metertje laat uitslaan. We kunnen even kijken hoe dat er van binnen uitziet. Dit is de hele dipper. De draaicondensator. De frequentie bepaalt. En er zit daar het vetje. En er zit hier onderaan de schakeling die het metertje nog wat kan laten uitslaan. Omdat het toch wat ongevoelig is. De schaal is in dit geval gewoon van 0 tot 16. Is die onderverdeeld. En ik heb de spoelen die dus te verwijderen zijn. Dit is spoel nummer 3. Ik heb nog een spoel nummer 1 en de spoel nummer 2 gemaakt. Die zijn dus voor een ander frequentiebereik. En ik heb dat ooit gemeten met een frequentieteller. En dan heb ik dus gewoon een tabelletje gemaakt met de 3 spoelen. De nummertjes die overeenkomen met de schaalverdeling. En dan kan je aflezen welke frequentie het is. Wat kan je doen met een dipper? Je kan daar bijvoorbeeld mee kijken of iets in resonantie is. Bijvoorbeeld een antenne of bijvoorbeeld een LC-kring. Kijken we bijvoorbeeld naar een LC-kring. Ik zet hem even aan zo. We hebben hier een LC-kring gemaakt. Eenvoudig spoeltje op een kokertje met een trimmer eraan. Ik heb deze draden extra lang gehouden. Dat is het makkelijk met de dipper. We houden hem hierop. De meter slaat uit. Ik zal even de andere hand doen. De meter slaat uit. En op het moment dat die oscillator dezelfde frequentie heeft als de LC-kring, dan zie je dat hij dus ineens de meter terugslaat. Dat noemen we dus dippen. Dat is een dip. Hou je wat verder weg, dan merk je dus dat hij minder gekoppeld wordt. Sorry. Even duidelijk in beeld brengen. Dat doet hij bij de andere plekken dus niet. Het is duidelijk dat hij hier dipt. Zo, hier dipt hij. Dan kijken we wat de schaal aangeeft. In dit geval 8. En dan kijken we in het tabelletje. En dan zeggen we bij 8, spoel 3 is 15 MHz. Moeten we nu bijvoorbeeld naar 14 MHz. Dat is hier nummer 9. Dan zetten we hem hier gewoon op 9. We houden de spoel erbij. En we draaien aan de trimmer tot hij dipt. En dan heb je dus 14 MHz afgestemd. Zo makkelijk is het. Dat werkt iets lastiger bij een ringkernspoel, een torrewietspoel. Heb ik geprobeerd hier weer te geven. Bij een gewone spoel, zoals deze, of die we net hadden gemeten, dan is het veld uitwendig van de spoel. Bij een torrewiet is dat niet het geval. Die heeft het veld inwendig. Dus daar kan je niet mee meten met een dipper. Het kan wel, als je dus, wat ik hier ook had gedaan, de draadjes naar de trimmer wat langer houdt. Dan kan je hem op die manier gewoon dippen. Andere mogelijkheid is, zeker wanneer hij in een schakeling zit, is dat natuurlijk lastig, is een koppelwinding maken. Die zal ik even hierbij tekenen. Dat is heel makkelijk.
Huppakee. Zo. En die sluit je hier gewoon kort. En met die koppelwinding, die heb ik hier even met een stukje tin gedaan, kan je dus wel gewoon weer dippen. We houden hem bij de dipper. We kijken naar de meteruitslag. We moeten wel even, het is altijd even opletten dat hij heel gekoppeld moet worden natuurlijk. In dit geval zie ik helemaal geen enkele dip. Hier zien we de dip. Hier zien we de dip. Dus dat kan op die manier met een koppelwinding. Zoals hier uitgelegd. Zeker wanneer als die in de schakeling zit is dat handig. En op dezelfde manier is die eventueel ook dus de dipper in te stellen in frequentie. En dan door de trimmer te draaien op de gewenste frequentie te krijgen. Zie je geen dip, dan is die waarschijnlijk een andere frequentiebereik. En dan zouden we dus een andere spoel moeten nemen. Dat is eigenlijk het hele dipperverhaal.